40 seconden. Oh girl. Nou, dus een paar dorpjes verderop gegaan, aan 20 kilometer getankt. En nu zitten we bij een snackrestaurant. Ik krijg de Tupanini Chef. Hallo, chef. Beste. Wat eten we? Wat? Panini de Chef. Nou, ben heel benieuwd. Ja, laatste plekje, daar had hij nog gekend, dat is de campings. En wat voor plekje is het eigenlijk? Geen idee, waar het is. 38, heb ik net gezien. Hebben we ook een verlichting? Het is ook lekker schaduw, hè? Elektriciteit, nou dat weet ik niet. Wat schaduw? Nee. Waar gaan we heen? Naar de Champignon. Je hebt je pasje. Wat eten we vandaag? Salade de thon du Provence. Ik moet op een Provence. Met een mooi accent erbij. Was keurig. Nee, was keurig. Was gesneerd. Nee. Jealous. Goed. Jealous. Via Erik geregeld dat wij naar een wijnhuis mogen die jij kent en waar hij ook geweest is. Dus donderdag gaan we erheen. We moeten even afstemmen hoe laat en op welke tijd. Ja, hoe laat. Oké. Waar gaan we heen? En we gaan even een potje petanque spelen. En dat is Jeu de Boule voor gehandicapten? Nee, dat is inderdaad, petanque is zeg maar, ja, dat is Jeu de Boule voor losers. Ja, vergeet. Jeu de Boule is dus wel echt een spel. Iedereen zegt dat het is petanque, maar dat klopt ook. Het is ook petanque, maar Jeu de Boule is hardcore. Petanque is voor... voor mietjes. Ja, voor disabled. Sessa. Na het zware spel hebben we een lekker wijntje erbij. Rosé'tje op het dorpsplein in Oops. Gaan we weer. Niet te jeetje. Niet te zuinig. Nee. Nooit te zuinig. Nou, set up it live. Always. Ik heb dus de escargot. Avec beurre en peterselie en allemaal de hele mikmak. Garlic. Ik heb de veilig, safe choice. Oké. Je wordt er steeds handiger in, hè? Wat? Weg? Oh. C'est ça. En l'escargot? Nou, kijk maar. Oh, deze wil niet. Nee, die wil niet. Nou. Jeetje, meisje. Mm. Hapslik weg. Oh, dat is heerlijk. Heerlijk, hè? Ja. Heerlijk, meid. Schatje.
Wat vind je van het eten hier? Dit is magnifiek. Wat heb je als voorafje gehad? Escargot. En nu pizza? Pizza balico. Avec chèvre, roquette. Ah, Frans gaat ook wel vooruit. Lekker meid. Ja, neem maar even een stokje voor de camera.